皆様、こんばんは。オランダ王国大使館広報政治文化部のバス・バルクスです。ヨーロッパ文芸フェスティバル2021年のオランダ枠、題して対話トーンテレヘンの世界へようこそいらっしゃいました。トーンテレヘンさんは、オランダでは大変有名な作家でありますし、そして日本でも、すでに、かなりの、たくさんの、本の、日本語訳も出ています。そういう意味では、大変、今回トーンテレヘンさんをここでこの文芸フェスの、でお迎えできて大変嬉しく思っています。実は私も自分の子供に、まあ、オランダ語版ですけど、彼の、話を、読んだりしています。そして永山先生もっと大変嬉しく思ってます。オランダ文学財団のウェブサイトで先永山をローマ字で入力すると25冊の、ヘッド数が現れます。多分それ以上翻訳されていると思いますけれども、私たちが分かっている範囲では25冊ですけど、個人的には10年ほど前に私がいろいろ調べたときに、私が大好きな、作家さんの有名な本、天国の発見、ハリー・ムリスの天国の発見も、永山先生が翻訳されたということで、分かってたときに、永山先生との初めての出会いでした。さて、今日はその巨匠のトーン・テレヘンさん、そして、永山先生の対話が、この文芸フェスの枠で実現できて大変嬉しく思ってますので、ここで、オランダ側でこの対話の実現に、大変大きく、貢献した、アカネ・ライクさんに、バトンタッチしたいと思います。それでは皆様ぜひお楽しみください。皆様こんにちは、ラウケン・アカネと申します。このトークイベントはもともと永山さんに翻訳で日蘭をつなげるというテーマについてお話をしていただくことになっていたのですが、今回特別にテレヘンさんにも声をおかけいただき、2018年の来日が中止になって以来念願だったお二人のお話、バーチャルでありながらも日本の皆様にお届けできることを大変嬉しく思います。今日は日本とオランダを文学でつなぎ、オランダの数多くの名作を翻訳された永山さんに、テレヘンさんの動物物語が日本でどのように読みしてしまれるようになったか、スライドを見ながらお話をするのを一緒に聞いていただきます。テレヘンさんの詩の朗読もお聞きください。お二人のお話がなるべく自然であるように、オランダ語で行われますが、永山さんの日本語通訳もございます。この場をお借りして、30年間テレヘン文学の紹介にお力添えてくださった詩人の谷川俊太郎さん、菅井玲子さんと新潮社の皆様に心からお礼を申し上げます。それでは、お二人のお話をお聞きしましょう。皆様、こんばんは。こんにちは。おはようございます。バスさん、アカネさん、そして、文芸フェスティバルの皆様、今日はこのような機会を与えてくださってありがとうございます。よろしくお願いいたします。まず最初に、オランダのコロナ感染者数がすごく増えていて、今日大丈夫なのかと心配されていらっしゃる方もいるかなと思うんですけれども、私は絶対にテレヘンさんにコロナをうつしてはいけないと思って、11月に入ってからお店とかには一切行っていません。で、あかねさんも私も今朝陰性にテストが結果が出ました。プラダテイブオーバーコロナエンドアドバイネネガティブテスト。
なのでマスクしていませんけれど安全ということで安心して見てください。では始めます。 Welcome, Tom. Dank je wel. Dank je wel voor het komen. Fijn. En nogmaals, van harte gefeliciteerd met de 80ste verjaardag. Dank je wel. ちょうど4日前に誕生日を迎えられて80歳になられました。 And hoe voelt het om 80 te zijn? Heel raar. なんか80歳になってどんなお気持ちですかっていうとなんかすごい変な気がする。Waarom? Ja, 80, dat was, ja, dat is zo oud. Dat was vroeger, dacht ik altijd dat je dan stokoud mannetje. Zoals ik aan mijn mensen die ik gekend heb, die 80 jaar waren toen ik klein was, die waren echt heel oud. Ja. Mukashi, 子供だった時に80歳の人ってはものすごい年寄りに思っていたので、自分がその年になったということはなんかとても変な気がします。In my hoofd heb ik altijd gevoeld dat ik nog 17 ben. でも頭の中ではまだ自分が17歳のような気がしています。Ik heb nog heel vaak als ik iemand zie in een net pak met een das of een vrouw met hoge hakken en een mantelpakje van 30, 35 jaar, dan denk ik, nee, zijn veel te oud voor mij. Ik snap het niet helemaal. Omdat ik me 17 voel. Oh ja, ah, zo. いつも35歳ぐらいのきちんとした服装の女の人を見ると、あの女の人は僕には年寄りすぎると思います。なぜなら自分はいつでも今でも17歳だと思ってるからです。OK? wist je eigenlijk dat het de Japanse editie van het geluk van de springhaan ons cadeau was? Nee, nee, dat wist ik niet. Nee, maar ik heb het in mijn nawoord geschreven. Maar dat was nog 7 maanden eerder. Dus ik had het nog niet aan jou verteld. Maar oh, bij deze. キリギリスの幸せ、ちょっとこれカバーがついてないんですけれども、それは私、新潮社の皆さんと、イラストレーターの組織さんと私からのテレヘンさんへの80歳のお誕生日プレゼントのつもりで日本語版を作りましたということを今お伝えしました。Dank je wel. で、ja, omdat het toch, ja, jij vindt het geluk van de springhaan toch het leukste van al die dierenromans van jou? Ja, ik denk het vrolijkste van mijn dierenromans. Het maakt het meest plezier. Ik zal niet zeggen dat het beste is, maar wel het vrolijkste. Ja. Zo'n 気持ちでやった理由はテレヘンさんがキリギリスの幸せをご自身で一番好きっていうのをお聞きしていたからなんですけれども一番好きとか一番いいとは思わないけれど一番陽気な本だなっていうふうに思っていますっていうこと。Maar welke dieren vind jij persoonlijk het leukst? Heb jij voorkeur? Toen ik begon met de verhalen, vond ik de eekhoorn en de mier het leukst. Maar tegenwoordig vind ik de egel het leukst. Schrijft al hoe lang? Dierenverhalen schrijf ik sinds 1983. 1983年からずっと動物たちの物語を書いていらっしゃるんですけれども、書き始めた頃はアリとリスが一番好きなキャラクターだったんですけれども、最近はハリネズミが一番お好きだそうです。Mijn favoriete zijn houtworm hair. De houtworm.
私はキクイムシとか、変わった動物があのミーアキャット、キクイムシ、ミーアキャット、ピンティクオフロー、ミーアファン、ミーアキャット、The ミーアキャット、yeah. right. 私はキクイムシとかあのミーアキャットとかあのキリギリスの幸せで言えばあの誰にも入ってほしくないラクダだとか、砂漠でお店をしたい砂ガニとかちょっと変わった人付き合いが苦手なタイプが私は個人的に好みです。Ja, dus de egel natuurlijk, maar ook houtworm, die alleen maar wil boren. En meerkat, die alles raar vindt. En zandkrab, die in zijn eentje een winkel wil beginnen in de woestijn. En de kameel, die een dier wil hebben, zodat niemand onverwacht binnenkomt. Ja. Ja. En jij? Vind jij dus de egel, de eekhoorn en de mier? Ja, de andere rare dieren? Ja, die andere dieren die komen één keer voor en dan vergeet ik ze weer. Ja. Dat denk ik er niet meer aan. やっぱりそのリスとかアリとかハリネズミとかよく登場する動物たちが好きで私は結構変わった動物が好きなんですけれども、そういう変わった動物たちはあまり登場しないで1回とか出てくる動物たちは割と自分では忘れてしまうそうです。Okay. Nou, ik heb eigenlijk nog een andere cadeau meegenomen, maar dat voordat ik hierheen ga, wil ik jou de reden laten zien aan de hand van de slideshow. Oké, Iriska. Hier zijn we mee begonnen. Dit was in het jaar 2000. Ja. これがあの私とテレヘンさんの一番最初の日本での本で、谷川俊太郎さんが誰も死なないというタイトルをつけてくださいました。And 俊太郎と谷川は、had zijn best gedaan om een uitgever voor ons te vinden. Het is uiteindelijk na 8 jaar gelukt. En hij heeft de titel gekozen. Dat, 誰も死なない、niemand gaat dood. Dat is een van de regels van jouw dierenverhalen. Ja. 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 そして、これが Weet je het nog? Ja, 2014. Ja, 2014. Ja. Naoko-san っていうこの右の、あの、女性が突然オランダに訪ねてくださって、あの、誰も死なないが大好きだから、もっと多くの人に読んでもらえるようにと、あの、プロジェクトを考えて、私たちにオランダまで会いに来てくださいました。あ、これ違った。それで、ja, toen heb ik dit boek van jou gekregen.その時にあのテレヘンさんのキリギリスの幸せをいただいたんです。で、その時まで私は何年かそれほどあのテレヘンさんのは読んでなくて他の本を読んでいたので、すいません、ちょっと物がカラカラ。それで、あの、すごい久しぶりに we hadden voor best wel lang niet meer met elkaar gezien. Nee. Dat was omdat Naoko naar Nederland kwam, hebben wij ook elkaar teruggezien. Ja. だから Naoko-san が来てくださったことで、Naoko-san という本当にただ本が好きだった女性が来てくださったおかげで、私はキリギリスの幸せに出会うことになりました。We zagen elkaar voor het eerst in 1989, denk ik, in Rotterdam. Ja, maar het is... voor nog... het Poëziefestival. Ja, maar het, ja, あの, Poetry International, という国際司祭でテレヘンさんと私は出会ったんですけど。1989, denk ik. Ja. 1989, ja, ja, dat kan. Ja, そうなんですよ。1989年に初めてテレヘンさんにお会いしたんですけど。まあ、toen,
wist ik nog niet dat zij schrijver was. Nou, ik heb daarvoor gelezen. Voorgelezen. Precies, ik maar was daarvoor. Daar nee, maar, daarvoor wist je. Ja, en wij zaten samen in de trein. In de trein ja, terug. Maar ja, toen wist ik nog niet. Oh, nee. Zo, なんかパーティーの帰りにたまたまテレヘンさんと一緒に電車でトレインナーレイデンインアムステルダム、インプラスワンのパブロフスウェン。一緒にライデン、私がライデンで、テレヘンさんがアムステルダムで、その30分間のロッテルダムからの電車の中で、テレヘンさんが、僕は子供のお話も書いている。で、金曜日の新聞に載っているから読んでねっておっしゃってくださって、だから私はテレヘンさんと出会ったのは本ではなくて、ご自身だった。一見よ、niet via een boek, maar ik heb jou persoonlijk ontmoet. Ja. Dus dat vind ik ook bijzonder. Ja. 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 それがだから私たちの出会いというのもちょっと作家と未来の翻訳者というその本を通してのではなくて人と人として出会ったというところが最初からちょっと違っていたなと他の作家の人とはそういうことはないので思っています。Ja, zoste, ik praat even dat ik alle andere dierenromans ging lezen. Dat ga ik eventjes zeggen. Zoste, キリギリスの幸せがすごく好きで、それを訳し始めたんですけれども、リストが載っていて、あと他にも何冊かあったので、それを全部出版社から送ってもらって、一番面白いのを日本に紹介しようと思っていた。がキリギリスの幸せもとても面白いんですけれどもハリネズミの願いがもっと面白かったのでそれを訳すことになりました。And it is, yeah, het verlam van de Eeuw geworden. Ja. Ja. Ja, en daarmee hebben wij boekhandelaarsprijs gewonnen. Ja. そして翻訳大賞の翻訳小説部門をいただくことになって新潮社の方Ja, het was zo'n feest met al die werknemers van Shinchosha en de illustrator Daisuke en Rieko. Ik heb toen ook de winnaar van speech contest, speechwedstrijd, die jongen, yeah. Jin Kitahara. Kitahara Jin-kun ga Bibliobattle battle de ハリネズミの願いをのスピーチをしてくださって、その北原仁君にもその場所でお会いすることができました。そして、いや、リエコ、サーム、オムトフィール、サーム、ウェフィング、サーム、ルンチュン、ヒースタート、サキちゃん、サーキー、フェリシティアルメント、エイホー。あ、もう。いや、ウェザイン、オク、persoonlijke vriendinnen van elkaar. En dat weet je, Rieko en ik hebben voor het eerst ontmoet in het vliegtuig naar Amsterdam. Oh, toen waren wij 21 en 20. Ah, ja. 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 20歳、私が二十歳で、須貝さんが21歳の時にバックパッカーで旅行をしていて、アムステルダム行きの飛行機の中で隣り合わせて以来の友達でもあります。で、その時には全然将来お互いが新潮社の編集長と翻訳者になるとかは全然全く頭になかったんですけれども、そういう出会いから始まっています。で新潮社に友達がいるからといって何でも出版してもらえたわけでは全然なくて本当にいいものしか出してもらえないんですけれどもハリネズミは新潮社の方たちが本当に気に入ってくださって出版することになりましたで、This is Yoko Ogawa and their feeling from the book on the large prize. Gingen wij samen zo'n zoals dit talk-event
gedaan. そしてあのハリネズミの願いの本屋大賞を記念して小川陽子さんにトークイベントをしていただきました。N Fabio Carlotta Ashby。そして今あの上野とオープンマーク。いや。あの今日ちょっとテレヘンさんにキリギリスの幸せとは別にあのプレゼントを持ってきました。Politie, Joko Ogawa. En dat is die mevrouw. Ah. Ja. En... Maar zij kijkt nu niet. Nou, ik denk het niet. Nee, nee maar... Nou, dankjewel. Ja, graag gedaan. En Joko Ogawa is... Zij heeft natuurlijk een heel andere stijl. Maar ja. Zij kan ook, net als jij, heel goed in beschrijven van een subtiele gevoelens van mensen. Ja. Ja, あの小川さんとテレヘンさんは全然違う方法ですけれども、やはり本当に、うん、あの繊細な、これはあのささやかな、あってたか、ひそやかな結晶ですというタイトルなんですけれども、あのすごい人の細やかな感情を描くという点ではテレヘンさんに通じるものがあります。そして、This is ook van haar. Oh, dit is van Joko Ogawa. Ja. En hierin zit ik. Ze heeft een personage gemaakt van mij. Oh ja? Yeah? Ja. Oh, wat bijzonder. Ja, ja, ik ben een vriendin van de hoofdpersonage die in Amsterdam woont en dierenverhalen vertaalt. Oh, wat grappig. Toch? Ja. Ja. De, この, maar dat is nog niet vertaald in het Nederlands. Nog niet, nee, nog niet. Oh, ja. De, この本はまだ日本、あの、オランダ語には翻訳されてないんですけれども、とても、だ ben ik benieuwd naar. Ja, すごい特別なことに、あの、小川陽子さんが、この、間違えた。Toen ik bij die talk event aan haar heb verteld, daar, heeft ze op gebaseerd met mijn personage. Wat ik doe... そして、そうなんですよ。で、私が、dat ik me onzeker voel over mijn Nederlands na nog steeds na 30 jaar en dat soort dingen staat in dit boek. あの私が30年もオランダに住んでいるのにまだオランダ語に自信がないというようなお話をしたことをその翻訳家のアムステルダムから来てく訪ねてくれた翻訳家の友人として書いてくださっているのがとても嬉しくて And here starts an verhaal van de olifant dus uit bijna iedereen kon hem vallen de olifant die alleen maarBu kan schrijven, maar hij die toch een brief schrijft aan de egel. Ja. En dat vind ik zo bijzonder. テレヘンさんの像が、あのこれは機嫌のいいリスに載っているお話なんですけれども、像がくという日本語ではこうつながっているようにくを選んだんですけれども、くの一文字しか書けないのに。ハリネズミに手紙を書いて、空気しか書いてない手紙をもらったハリネズミが困るんですけれども、あのなんかすごい嬉しくて、でお返事を書いて、僕の名前はクククククでなくてハリネズミですみたいな手紙を書いて、ゾウはそれをもらっても読めないんですけれども、なんか枕の下に置いて寝たら、なんか夜中にあのハリネズミから喜んでる声が聞こえてくるみたいな、すごい素敵なお話を。それをこの小川陽子さんが本に書いてくださっていて、で、ik heb deze exemplaar van haar opgestuurd gekregen en zij heeft een persoonlijke opdracht
geschreven. En hier staat, zodat mag ik dat zijn. こうやって永山さんとテレヘンさんとの出会いに感謝してというお言葉を、for Saki, met dank for de ontmoeting tussen jou en meneer Telehen staat. Wat leuk. Ja, すごい。Bijzonder. Telehen さんもすごい、すごい、楽しい、すごい特別なことですねとおっしゃってくださってるんですけれど、本当にそうやって、オランダと日本が文学でつながったっていうことがもう、いや、いや、だと、jouw verhaal door jouw boeken zijn de Japanse en de Nederlandse literatuur verbonden. Bijzonder. Door dit boek. Ja. Dus, そうだからテレヘンさんが素晴らしい物語を書いてくださって、私がそれを訳させていただいて、でそれを本にしていただいて小川陽子さんとトークイベントをさせていただいたことによってオランダ文学と日本文学がつながったということがもう私にとってはとても特別なことで今その、それをテレヘンさんと共有することができてすごく嬉しいです。いや、いや、ik ben er heel blij mee dat jij dat ook bijzonder vindt。Ja, ik vind het heel bijzonder。すごい特別と言ってくださっています。で、私のことは、そう、なんだろう、ちょっと見え遠すぎて見えないんですけど、ちょっと待って、まあいいや、私、そう、zij beschrijft het personage als een dappere reiziger van de talen, die steeds op het bruggetje loopt heen en weer tussen Nederlands en Japans. そうだから私は本当にオランダ語自信ないんですけれども母語とオランダ語の2つの間にかかる積み木のように華奢で危うげな橋を一歩一歩慎重に勇気を持って行き来している彼女に私は心から尊敬の念を抱きますっていうのはそれはもうこの小説のキャラクターのことでなんですけれども本当になんかあいや頑張ってきてよかったなと思わせていただけて本当に小川さんに感謝しています。で多分これはちょっとした日本とオランダ文学のというかもう文学そじゃないや文化そのもののがつながったみたいなように私は感じていて Het is niet alleen literatuur, maar het is gewoon verbondenheid van de twee culturen. Zo zie ik het. Mooi. Ja. Ja. だからそれ、そう、そういうふうな、なんか、ただ訳してきただけではなくて、そういうことが、そういうふうに、なんかつながりがどんどんできていくのが嬉しいなと思っています。で、dus, maar toen ik dit boek bij de Scheltema heb of had gekocht, ja. 30 minuten later heb ik een e-mailtje gekregen van de vertaler van dit. Oh. En dat is Luc van Houten. Oh ja. Ja. Bijzonder. Zo. De, この本をオランダのそのアムステルダム図書館図書館じゃない本屋さんで買ってちょうど30分ぐらいした時に何かこう引き寄せられるようにこの翻訳者のルックさんが私にメールをくださってでなんか。Want hij de twee dagen daarna zou hij komen op de radio op het radioprogramma OVT. Ja. それでそうオランダで over Oe Oe Kenzaburo Oe. Japans Oe. Ja. Ja, Kenzaburo Oe. Ja, ja, over hem te gaan praten. Oh ja, yeah. Ja, zeker. So, yeah. 大江健三郎さんの Seventeen という本もリクさんが翻訳されていて、それについてオランダのラジオ番組で話すことになったから、2日後にオランダに行くよっていう連絡が急に来て、それで、わあ、すごい今、リクさんの本、訳した本を買ったところっていう話をしていて、で、会うことになりました。De twee dagen later heb ik hem ontmoet
in Rotterdam, want Amsterdam hotels waren bijna vol en het was te duur ook voor VPRO. Dus hij moest in Rotterdam overnachten. Yeah. Toen hebben wij elkaar voor het eerst sinds 2 jaar ontmoet. En zo ste Luc さん にロッテルダムでお会いして、そうなの、うまく喋れてるか。その時に、そう、ちょっと違う話をします。And ik ga over iets heel anders praten, want Shuntaro Tanikawa heeft ons heel veel geholpen, maar ik kan hem niks terug doen, want ik kan niet in het Nederlands vertalen. En iets terug doen hoeft niet per se. Ik hoef niet voor. Ik kan mooie Nederlandse literatuur boeken vertalen. Dat is ook iets terug doen. Ja. Zo dacht ik altijd. Wat als je Tanikawa さん に何かお返し、こんなにお世話になってお返しができないっていうのは翻訳、私は日本語からオランダ語には翻訳できないので。でも谷川さんはそんなことじゃなくて本当に助けてくださってるし、私は精一杯私ができるオランダ語の翻訳に力を入れればいいんだって思いながらも、やっぱり谷川さんの詩を知ってもらいたいな、オランダでも紹介できるといいなと思っていました。And this, ik kan het zelf niet, maar ik dacht er altijd aan.Het zou mooi zijn als de gedichtenbundel van Shuntaro Tanikawa ook hier gepubliceerd wordt in het Nederlands. En daarover hebben wij het gehad, Luc en ik. En het bleek dat Luc net daarvoor was gevraagd door een literatuurblad van België. Hij kreeg een vraag welke Japanse dichter hij zou willen vertalen. En toen gaf hij het antwoord Shuntaro Tanikawa. で、リクさんとロッテルダムでお話ししていて、まあ、実は今日テレヘンさんに谷川さんの詩を一つだけ知っていただきたくて、私が訳してあったんですけれども、でも絶対リュックさんが翻訳した方がもう何倍もいいのは分かっていたの で、もしかしてよかったらちょっと協力してもらえないかなという話をしていて、そしたらリュックさんが、いや、この間ちょうどベルギー の詩の雑誌に聞かれて、訳してみたい日本の詩人は誰ですかという質問に谷川俊太郎さんという答えてたんだよ、それが雑誌に載ってるんだよっていうふうにお聞きしました。で、それでリュックさんが協力してくださることになって、私の大好きなベージュ、あ、そうだ、その前に小川陽子さんからもこの写真を、この個人的ないただいたお言葉を今日皆さんとに見ていただいてもいいですかということをお聞きしたら、こういう形でテレヘンさんや参加者の皆さんとつながりを持てて光栄ですというふうに言っていただきました。そしてなんか、あ、そうだ、なんか順番がめちゃくちゃなんですけど、こうやってそうですね、バイナトゥンソーヤイオクメトオンスインヤパンサイントゥンソーヤイ谷川シュンタロー、Yeah. ontmoette, maar helaas ging het niet door. Nee. これは2018年の機嫌のいいリスの出版記念の時で、本当はここにテレヘンさんがいらっしゃる予定だったんですけれども、いらっしゃることができなくて、 でもそれでもオランダ文学基金のティツィアーノとアグネスというとアカネさんといらっしゃってくださって、谷川さんに会うことができました。で、あ、これは全然ちょっと順番が違うんですけど、en Daisuke kwam ook naar Nederland om jou te ontmoeten。イラストレーターの組織ダイスケさんはアムステルダムまでテレヘンさんを訪ねてくださいました。で、歩くクマも谷川さんと組織さんの
絵本も持ってきてくださいました。で、そうだ、順番が全然違う、どっかに、あ、そうだ、これがリュックさんなんですが、すごい小さい、リュック、スタート、アクトリン、ヘルマ、レッス、ダティスルック、ルック、あ、いや、いや、そう、メテイン、そして、この話はもしかしたら後でするかもしれないんですけれども、そして、どこにあるかな。そう、この、今日は、川の音楽という、ベージュという、谷川さんが88歳になった記念の新潮社から出ている詩集の中で、私が一番好きな詩を、テレヘンさんに、ワン、ワロン、いや、ちょっと、まず、テレヘンさんに初めて会った時に、谷川さんに、動物の物語を読んでいただいたときに、なんか谷川さんの詩とどこか通じるものがある気がするんですっていうお話をしたんですけれども、その時にそうだねって谷川さんがおっしゃってくださったんです。とにかく、俊太郎、谷川、メニュー谷川は奥 here in Rotterdam for poetry and to heeft die voor het eerst jouw verhalen in het Japans gelezen. En ik zei toen tegen hem, ja, deze verhalen lijken een beetje op jouw gedichten. En toen zei hij meteen, ja, dat vind ik ook. En ik dacht, ter voorbereiding van dit gesprek, dacht ik, wat zou dat zijn? Wat zijn, ja, connectie, verbondenheid? Wat zijn... Ja, ik vind, ik ben niet echt een gedichtenlezer, poëzielezer, maar ik vind altijd gedichten van meneer Taniko heel erg leuk. En jouw gedichten ook. En wat, そんなに詩をたくさん読んではいないんですけれども、谷川さんの詩もテレヘンさんの詩も大好きで、なんでだろうなと思って、で、I think that, dit gedicht, die zo meteen jij van Luc gaat voorlezen voor jou. Ja. Dus dan denk je misschien, dan misschien weet je wat het is, die de overeenkomst. Ja, zoiets. Ja. だからまず川の音楽を私が、ik ga eerst in het Japans voorlezen en dan Luc. まずLuc、それでいいかな。まず私が読んだところでLucさんに来てもらいますね。じゃあ、川の音楽を朗読します。私は橋の上に立っています。振り返ると川がどこからかやってきて、前を見ると川がどこか私の知らない里へ流れていく。川はアンダンテの音楽を隠しています。何十年か前にも麦わら帽子をかぶって、橋の上から足の下の川の流れを眺めていた。川が水源から海まで流れていくことをその頃は知っていた。でも今はそんな知識はどうでもいいのです。川が秘めている聞こえない音楽を聞いていると、生まれる前から死んだ後までの私が、自分を忘れながら今の私を見つめていると思う。夕暮れの光にキラキラ輝きながら、川はいつまでもどこまでも流れていきます。笹舟のような私の思いを乗せて。ではここでルックさんに登場していただきます。はい、こんにちは。よろしくお願いいたします。はい。Muziek van de rivier. Ik sta op een brug. Kijk ik achter me, dan zie ik de rivier naar me toe komen. Ergens vandaan. Kijk ik voor me, dan zie ik de rivier van me wegstromen. Naar een dorpje, mij onbekend. De rivier verbergt muziek, andante. Tientallen jaren geleden,
een strohoed op mijn hoofd, stond ik ook vanaf een brug te kijken hoe een rivier onder mijn voeten doorstroomde. Dat de rivier van zijn bron naar zee stroomt, wist ik toen wel. Maar nu laat zulke kennis me koud. Als ik luister naar de onhoorbare muziek die de rivier verborgen houdt, krijg ik het idee dat de ik van voor mijn geboorte tot na mijn dood kijkt naar de ik van nu, vergetend wie hij eigenlijk is. Glinsterend in het avondelijke schemerlicht stroomt de rivier, oneindig lang, oneindig ver, mijn gedachten met zich meevoerend, als zo'n bootje van een bamboeblad. Doe je goed, Odess. Sorry, ik was niet vergeten om dit... Ja, prachtig gedicht. Heel mooi gedicht, ja. Ik moet meer vragen stellen. Ja. Volgens de organisatie. Ja. Maar, zo. Wat wil je weten? Rukusan wa... Do omoimasu? Takako no shi wo. いや、みんな大なんかそういう体験があると思いますけど、ある時ある場所で昔もいた場所に戻ってとか、昔の自分の子供の頃その姿をそこで見えてしまう体験はいろんな人があると思いますけど、ね。Dus meneer Tellegen, goed u te, nog eens te zien trouwens. Ja. Nee, ik zei net in het Japans, de zon komt nu net op een raar moment mijn kamer binnen, waardoor ik er een beetje spookachtig uitzie soms. Maar nee, ik zei het gevoel natuurlijk dat je soms hebt op een bepaalde plek, op een bepaalde plaats, zeker wanneer je er eerder eens bent geweest, dat je jezelf als kind, of hoe je vroeger was, daar lijkt terug weer te zien rondlopen. Hè? Weer terug lijkt te zien. Ik denk dat is wat dit gedicht ook een beetje uitdrukt. En ik denk dat vele mensen dat wel eens hebben meegemaakt in hun leven. En vandaar dat het ook in uw gedichten en in dit gedicht mooi wordt uitgedrukt. Hè? Ja. Ja, ik vind het een prachtig gedicht. En ik vind ook wel... Ja, het is ook het soort gedicht, ook wat betreft de vorm en de opbouw en zo... Het soort gedicht dat ik zelf ook maak. Het is, ja, het is mijn, ja, het is wel uit mijn wereld van poëzie. Zo is het. Als ik al moet dat horen. Ja. Dat voel, dat zie ik ook wel. Ja. Tanikawa-san to, zelf de mo, kaku yo na, keisuki no shi de, nanka tsujiru mono o kanjiru toyu fuu ni, watashi ga yappari omotta tori, Tellegen-san mo itte rasshaimasu. Sorry dat ik jou... Nee, dat is goed. Dat is ook, ja. Ja. Dus, maar ik heb hier ook... Watashi mo sono Tellegen-san no shi ni niteru yona shi wo mitsuketa no de... Ore uokanaku natteru. De, ja, chotto... Ja. Ja, sumimasen. じゃあ、私がちょっとテレヘンさんの、イクハ did for legend on Miss Kimberly, I don't look here now my for legend. Oh, yeah. Yeah. で、私がちょっとテレヘンさんの詩で、この谷川さんと似ているなと感じた詩をちょっと読ませていただきます。あの少年、あれが僕だ。プラスフォワーズを履き、フランス製の自転車に乗り、砂丘を目指す。短く切った髪で、僕自身と話しながら、あれがヒバリで、あれが金ポーゲだ。僕は熱くなっている。あそこで自分が何を探せばいいのか、僕が知っているかは僕にはわからない。もう遅い時間になる。僕は溝に突っ込み、チェーンが壊れた。僕は神妙に自転車を押して家路に着く。僕にはどうすることもできない。あの少年が帰ってきたら、僕は僕を撫でてやりたい。両手で僕の濡れた黒髪を、僕の唇を固く閉じた僕の口につけたい。
だが僕は自分で思ってた以上に臆病で、自分が誰なのかわからない。僕は自分から逃げ出し、ドアを通って消える。あの少年に僕が会うことはもはやない。Dat ben ik, die jongen. In een grijze plusvoor op een Franse fiets, op weg naar de duinen met kort geknipt haar en pratend met mijzelf. Dat is een leeuwerik en dat zijn boterbloemen. Ik heb het warm. Ik weet niet goed of ik wel weet wat ik daar zoeken moet. Het wordt al laat. Ik ben in een sloot gereden, mijn ketting brak. Ernstig loop ik met mijn fiets naar huis. Ik kon er niets aan doen. Ik wil die jongen strelen als ik thuis kom. Mijn handen in mijn natte zwarte haar. Mijn lippen op mijn stijf gesloten mond. Maar ik ben schuwer dan ik dacht. En weet niet wie ik ben. Ik loop voor mezelf weg. En verdwijn door een deur. Ik zie die jongen niet meer terug. Ja, ja, dat is... Dat gaat over iets wat ik echt heb meegemaakt. Dat ik... fietste buiten het dorpje waar ik woonde. Ik was misschien 10 jaar, 9, 10 jaar. En dat... Ja? これは実際にテレヘンさんが体験したことを視認されているそうです。で、10歳ぐらいの時に村で自転車に乗っていました。Ik was alleen, er was ook nergens iemand te bekennen. En ik fietste en toen brak mijn ketting en ik vloog in de sloot. Langs de weg. 誰もいないところで自転車に乗っていて、この死と同じようにチェーンが壊れて溝に突っ込みました。Toen liep ik, klom eruit, liep ik met mijn fiets aan de hand naar huis, kwam thuis nog helemaal nat en mijn moeder zat aan tafel. 私はこの死のようにびしょ濡れになって自転車を押して家に帰ってきたら、母が机に座っていました。Zij is die ik in het tweede deel van het gedicht die mij met haar handen door mijn haar ging en mij streelde. De, そのお母さんがこの詩の後半に出てくる自分を髪の毛を手で撫でてくれたのは、その時は母でした。Daarom schrijf ik: Ik weet niet wie ik ben, of ik nou mijn moeder was of mijzelf. それで私はこういう詩を書きました。私は僕は母親なのか自分自身なのかが分からなかったから書きました。Ja, het is een gedicht van heel lang geleden. Ja, wanneer heb je dit geschreven? Nou, 1980 of zo, 1985, zoiets, ja. 1980年ぐらいに書いたすごい古い詩なんですけれども、そういう思い出からできた詩です。でも、いや、ik vind dat er, ja, dus, ja, overeenkomst met de gedichten. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja,私はその自分が自分を見ているということにすごく興味があって、で、それがその谷川さんの詩とこのテレヘンさんの詩に通じるものなんじゃないかなと、それがそれをテレヘンさんもそうだねとおっしゃってくださっています。で、ルクさんはもうあれなのかな？いますか？ありがとうございました。なんか私、他になんか、そう、それでルクさんが今度は、スハート、ニッド、ディッド、マー、アンダーブック、ファン、ヨーコ、オガワ、フェタール。And that speelt zich af in de stad waar ik ben opgegroeid. Kobe.芦屋、dus een kleinere stad tussen Kobe en Osaka. Ja. で、その芦屋が舞台のミーナの行進をルクさんは今度日本語からオランダ語に翻訳されることになっていて、それもまた楽しみです。じゃあルクさんちょっとうまくできなかってごめんなさい。ありがとうございました。いや、大丈夫。大丈夫です。ごめんなさい、ありがとうございました。はい。はい。で、フーディーツフラッグ。いや。いや、めっちゃ怖い。なんだと思う。いや、いや、オーフェメイン、オーディー、ディーレファハル、
zo humoristisch. Mm-hmm. Maar ben je zo of hoe? Waar komt dat vandaan? Ja, waar dat vandaan komt, dat weet ik niet. dat is gewoon. Ik ben daarmee begonnen en daar ben ik mee doorgegaan. Tot nu toe, tot dit laatste wat vorige week is uitgekomen. Ik denk ook, nu ik dacht ben, dat dit de laatste dierenverhalen zijn die ik geschreven heb. これがちょうど先週出た、エイホーだったベニック、ハリネズミ、それは僕だっていう、これがちょうどお誕生日に合わせて先週出て、多分もしかしたらもう80歳だし、これが最後になるかなっておっしゃってるんですけれども、 ユーモアがどこから来たかっていうのは全然わからなくて、書き始めて、ある時書き始めて、それをずっと続けているだけだみたいなふうにおっしゃっています。はい、そんな時間 this time. Ik heb gehoord dat in één keer een verhaal schrijft. Yeah. テレヘンさんにお聞きしたのは、動物の物語を書くときには、一気に書く、日本のこの書道のような感じで、 net als een Japanse kalligrafie. Dat zou kunnen, ja. Ik schrijf dat bijna. Dat heb je gezegd. Ja. Dat, ik schrijf bijna altijd die verhalen in één keer. Zo, ik kan je さっと書くっていうのを前からお聞きしていて、 で、私が聞きたいのは、もう座った時には物語はできてるんですかってちょっと聞いてみたい。Ik had jou altijd willen vragen. Ja. Als jij aan tafel zit, ja. Heb jij al een compleet verhaal in je hoofd? Nee. 頭の中に座った時にはまだ物語は出来上がっていない。 Ja. Nee, ik ga zitten en ik denk, over wie ga ik nu schrijven? Over de olifant. En wat ga ik dan doen? Hij gaat naar een verjaardag toe. En dan begin ik maar. Op een dag ging de olifant 's ochtends vroeg al op weg om naar de verjaardag van de krekel te gaan. En dan gaat het verder door. Is er niet zo dat ik wel zo niet zit te kakken die hoe niet om iets te zoiets kan zijn. Dus op de zo ga dan zo weer niet gaan zo zo. である日、象はコオロギの誕生日に行きましたっていうまず一つの文を作って、それからもう自然に物語がダンハーデトファンゼオ。 Het zijn net als je in de muziek of in de jazzmuziek, het zijn improvisaties. それはジャズの即興のインプロビゼーションのように、ちょうどそのジャズみたいに。 Maar het verschil is natuurlijk dat ik die improvisatie, als die af is, nog weer kan veranderen. Dan kan ik er dingen in veranderen en verschuiven. ジャズと違うところは、テレヘンさんの場合は物語が出来上がって、それは即興であっても、後からまだ変えることができます。 Een overeenkomst is, zoals met dit boek, bij deze verhalen wilde ik alleen korte verhalen maken. En ik heb een liniaal met een streepje erop. En als ik het verhaal geschreven had, dan legde ik de liniaal ernaast. En als het verhaal langer was dan tot dat streepje, dan moesten de regels weg. Het mocht niet langer zijn dan tot dat streepje. お話を書いて、それ以上長くなったら、ga ik het schrappen, regels schrappen, indikken bij elkaar. Maar vaak moest ik dan regels schrappen, ja. いつもその定規の線までを目安にしていて、それを超えた場合には、減らしたりとか、こうまとめてやり、
コンパクトにしたりとかします。 En ik moest dingen, ik kon niet beschrijven. De zon scheen of zo. Weg met die zon. そういう時は縮めるために太陽が輝いていますみたいなところを削っていきます。 Ja. Oké. Maar ik vind dus dit gedicht. De tijd vliegt. Ja, de tijd vliegt. もうそろそろですか? Ja, je krijgt vragen nu. Ja. Oké. Okay. Ik ga ze even voorlezen. Ja. En dan vraag ik Saki om even te vertalen in het Japans. Ja. Nou, de eerste vraag is: beste meneer Tellegen, uw verhalen in Houtmoed gaan over eenzaamheid en ongeluk en geluk. In de huidige tijd van sociale media laten mensen vooral zien hoe gelukkig ze zijn door alleen de mooie momenten te tonen. Er lijkt daar geen plaats voor ongeluk. Hoe zouden de eekhoorn en de egel dat zien? Sociale media versterken soms het gevoel van eenzaamheid. Hoe ziet u de relatie tussen sociale media en geluk? Ik ga het eerst in het Japans de vraag zeggen. あんまりよくあれなんどの動物かわからないんですけど、トレヘンさんたちの物語の中の動物たちはとても幸せそうですけれど、今のソーシャルメディアを見ると幸せそうな人たちを、そうですね、特にあの、the egg and the acorn、ハリネズミとリスの物語の中で、そう、幸せ。ごめんなさい。あかねさんよかった。やっぱりソーシャルメディアと、まあ幸せの関係ですかね。やっぱり楽しい幸せな時しかソーシャルメディアに載せていないじゃないですか。なのでソーシャルメディアは、まあ es geen plaats voor ongeluk。 ソーシャルメディアの中には、みんなが幸せなことしか書いていなくて、不幸は存在しないみたいなんですけれど、その現在の状況をどう思われますか? In de eerste plaats, ik ben niet op sociale media. Ik heb niet eens een telefoon. テレヘンさんはまずそのソーシャルメディアは全然自分ではされていなくて、スマートフォンも持っていらっしゃいます。In de tweede plaats, vanaf het begin is de wereld van de dieren waarover ik schrijf totaal los van de wereld van mijn wereld, de mensen. Er komen geen dieren in voor in mijn verhalen die met mensen te maken hebben. Geen paard, geen koe, geen hond, geen kat, geen schaap, geen varken, geen kip. Al die dieren komen niet in mijn verhalen voor. Die horen bij de wereld van de mensen en niet bij de dierenwereld van mij, die, van de verhalen. そう、ちょっと忘れてた。すごい。デベスフォーカス。ブーストフォーカス。最初から物語を書く、動物たちの物語は全然人間の、世界とは切り離された世界であって、で、牛だとか豚だとか人間と関係する、飼い、ペットとか犬だとか猫だとか、そういう、人間とつながりのある動物たちは一切、 Ik weet van hun wereld, maar zij weten niets, maar dan ook niets van mijn wereld. En dat moet ook zo blijven. Wat was de eerste helft? Ik weet wel van hun wereld, ik schrijf erover, maar zij weten niets, maar dan ook niets van mijn wereld. テレヘンさんはその動物たちの世界を周知していますけれども、 その登場してくる動物たちはテレヘンさんの存在は全く何も知りません。 Dank u wel. Nou, de volgende vraag is voor mevrouw Nagayama. Hi. Wat is het moeilijkste wanneer u uit het Nederlands naar het Japan vertaalt? Zijn er woorden waar u telkens over twijfelt wanneer u aan het vertalen bent? そんなこと。 私に
Het is een vraag. Ja, dus ik heb het niet gehoord. ik翻訳していて、訳せない言葉とかありますか？どういうことが難しいですか？っていう質問なんですけれども、なんかもう慣れていて、もうこれこの間もう聞かれたんですけど、なんか何とかして解決策を見つけるというのがもう自動的にそういうふうになっているので、なんだろう。その韻を踏んでいるものは訳せないのはもうそれはしょうがないけれど、あと面白くない冗談をどうすればいいかって、出版社の人とテレヘンさんの本ではなくて他の作家さんで冗談を書いてるのに全然面白くない時はその編集者の方と相談して、笑えない冗談だとちょっとあれなので、その英語版を参照にして、でも英語版もやっぱり面白くなかったら編集者の人といろいろな案を出して、冗談の部分だけは日本で笑ってもらえるように変えたりとかすることはあります。で、私がすごく紹介したかったテレヘンさん の, 動物象が人間の小学校に通うっていうお話があるんですけれども、その時 の, オリファントスカップっていうだから人間性みたいな感じで、造性という言葉がそれが子どもの本の中に出てくるので、オランダ語だったらまあそのままにしていてもなんとなくわかるかもしれないんですけど、造性、人間性みたいな感じで造性っていうふうに訳してしまうと、それだけはもうどうしてもわからないので、ちょっとわかる言葉に変えたりとか、そういう工夫はしたりします。どのように工夫して買いましたか？オリファンスカップは、ちょっと今思い出せないんですけどなんか象であることについてみたいな風に変えたりとかしました。ありがとうございます。nog een vraag voor u, meneer Telge. Bent u in uw literaire werk beïnvloed door de coronacrisis? Nee, want de boeken... Zoals dit laatste boek, dat had ik al geschreven voor de coronacrisis, dus ja. Niet, nee, ik ben daar niet op. Totaal niet. Nee, ik denk het niet, nee. Nee. Terehen-san wa corona de lockdown inatte ita toki ni nanka sakka katsudou ni kaku koto ni eikyou ga arimashita ka っていう質問に、この本ももうコロナの前にできていたものですし、全く影響はなかったです。Maar jouw concerten gaan waarschijnlijk niet door. Ja, dat wel. Een aantal dingen gaan niet door. Ja. Dat wel. テレヘンさんはご自分の作品を音楽に合わせて、音楽家の方たちと講演、朗読と音楽の講演をされているので、それはコロナのせいでできなくなりました。Yeah. Gaat het nog door in Leuven? So in ja, ja, het gaat wel door. Ja. Yeah. 今、オランダとかベルギーとかまたコロナ増えてきてるんですけれども、12月にはまたベルギーの方に行かれて、ルーベンというところで講演をされるそうです。Japanse lezers willen ook heel graag weten hoe u kijkt naar uw band met Japan. Nou, ik ben in Japan geweest. Ik weet niet meer het jaar. Weet jij dat nog? Nee, ik was er niet bij. Nee. Terehen-san ga Nihon to no tsunagari wa 15 of 16 jaar geleden ben ik met een Vlaamse schrijver, een Belgische schrijver, Bart Moejaert, uitgenodigd om naar Japan te komen. En daar hebben wij een rondreis gemaakt door Japan. We zijn eerst in Osaka geweest en toen naar Tokio en naar Yokohama. Ja, ik vond het een geweldige reis. Ja. En mijn zoon is kunstenaar en die komt vaak in Japan, gaat vaak naar Japan. Hij komt in een dorpje in de buurt van Nagasaki, waar ze keramiek maken. Ja. Het hele dorpje maakt keramiek en hij komt daar om het te beschilderen. Hij is kunstenaar en dan wordt het in Tokio verkocht. Hij gaat er nu in december weer heen en dan werkt hij in dat dorpje. Mogen ze de naam van je zoon weten? Boris Tellegen. かなり有名なテレヘンさんの息子さんは、
Delta? Delta is zijn graffiti, nee. Hij maakt ook van de kleine poppetjes die in zo'n apparaat zitten en dan gooi je er een muntje in. Ja? En dan komt het poppetje eruit en dan kan je ze verzamelen. Kleine verschillende poppetjes. In Tokio en in Japan. Niet in Nederland, in Japan. En daar zitten ze in. Je kent die apparaten. Ja. Dus er is zeker een soort verbindenis. Zeker, ja. Ja. Hij is er vaak geweest. Nou, ik ben er 1 keer geweest en ik zou dus de 2e keer komen, maar toen werd mijn vrouw ziek en kon ik niet gaan. その 2018年 には本当はテレヘンさんと文学機器の方たちと一緒に日本に行くはずだったんですけれども、ちょうど奥様がご病気になられて行かれませんでした。 Now is there nog een vraag voor jullie alle twee eigenlijk? En ik zal nog 1 ding zeggen. Yeah. Mijn band met Japan, een van de echt de allermooiste boeken die ik ooit gelezen heb in vertaling is van Genji. Dat is, vind ik zo mooi, is heel dik boek, heel mooi vertaald in het Nederlands. Ja. Prachtig. Genji monogatari ga daisuki de kanarazu sono hanasu wo mo hontoni subarashii een van de mooiste boeken die je een van de mooiste boeken die ik gelezen. Spannend ook. Ja. Imamade yomareta hon no naka no mottomo subarashii hon no hitotsu toshite Genji monogatari hontoni kōfun mo dokidoki suru o hanashi da ということで. Ja. Sore wa mo doushitemo ittokanai to. Now, is er een vraag voor jullie alle twee? Ik denk dat het gaat over dan uw werk. Als er iets is als typisch heel Nederlands, ziet u dat terug in uw dieren, in de karakteristieken, de eigenschappen van de dieren? Jammer dat het de tijd zo kort is. Het verlangen van de ego is zo populair in Japan. Harinezumi no negai wa sono kodoku toka. そういうのが日本ですごく日本人の心に響いたんですけど、is that it feels from the air for me, typical Japanese? Yeah. なんかそれって本当に日本人の心に響くもので、オランダ人の人にはそんなに響いてない感じ。質問がオランダ的というものがあれば、どういうものがありますかっていう質問だったんですけれど。ごめんなさい。Ik vind de olifant meer Nederlands. En faces. Priada. Ja, vind je dat heel Nederlands? Ja. Ja? Oké. Oranda wa honto ni tanzoubi wo sugoku daizu ni shite ite, dakara doubutsu tachi ga party wo shoutai shitari, manekaretari, manekare nakattari, souiu koto wo sugoku kini shitari, daizu ni shite, minna de atsumatte 誕生日を祝うというのが私はオランダ的かなと思って。Zijn er misschien nog dingen in uw dieren dat je heel typisch Nederlands vindt? Nee, dat weet ik niet. Ja. Ik weet ook niet wat nou typisch Nederlands is. Het is heel moeilijk als je zelf Nederlander dat bent om dat te weten. Zo, オランダ人... Nee. なので自分はオランダ人なので何が典型的なオランダ人かなっていうのは難しい。You say net olifant. Ja, misschien de olifant. Kijk, als de olifant ergens komt en hij ziet een lamp, dan wil hij eraan gaan hangen om te gaan slingeren en dan breekt die lamp en dan valt hij. Maar of dat nou echt Nederlands is, dat weet ik niet. Ik vind dat Nederland lomp. Oranda... Soms wel lomp, ja. Ja, lomp is wel een goed woord. Ja.
Wat is in het Japans long? Ongemanierd. Mooi woord, long. ちょっと雑というか、マナーが欠けているようなところも、もしかしたらちょっとオランダ人的かもっていう感じで、でも、どれがどの動物がっていうのちょっとわからないけど、象がいつも生えてきてすぐにランプがあれば、ぶら下がってみたりとか、そういう好き勝手なところがもしかしたらオランダ人かなと。 Even kijken, nog een vraag. U schrijft heel veel, u heeft ontzettend veel geschreven. Maar heeft u ook ooit last van een schrijversblok, een writersblok? En hoe overkomt u dat? Nou, daar heb ik geen last van. Ook omdat ik altijd ook iets anders deed daarnaast. Ik was dus dokter en altijd, ik heb gewerkt als dokter. Dus ik, dat schrijven was niet iets wat per se moest altijd, of wat binnen stond. Ik heb wel altijd geschreven, maar ik heb nooit last gehad van een schrijversblok, nee. すごい長く物語を書かれていますけれども、時々書けなくなる、ライターズブロックって何だったっけ？わかんない。日本語でもライターズブロックって言うのかな？言葉があって、閉まって困ることはありますかっていう質問で、そういうことは一度もないし、医者という仕事もあったので、どうしても書かなければならないというわけではないから、そういうことはありませんでしたということでして、あ、まあ、Mag ik iets? Vind jij het wel prettig dat we samenwerken? We zijn nog niet klaar. Ik vind het heel prettig. Ja. Wat is dat? Ik kan wat vertellen. Ik kan wat vertellen. Ik werk samen met vier vertalers. Russische, Irina Trofimova. Een Sloveense, Anita Shrepnik. Estische, Kerti Tergem. En een Japanse, Saki Nakayama. En die vier, en dat zijn ook mijn... Ik hou van die vier landen ook door die vier vertaalsters. テレヘンさんに最後に私たちの共同作業というか、日本での共同作業というか、日本でのプロジェクト、それをどう思われますかみたいなことをちょっとお聞きして、ロシア人、スロベニア人、エストニア人で私と一番よく We zijn nog niet klaar. Ik wil heel graag dat jouw gedichtenbundel gepubliceerd wordt. Oh ja. だから、私は本当に今まで動物たちのお話をたくさん本にしてさせていただいて嬉しいんですけれども、やはりテレヘンさんは詩人なので、やっぱりその詩集を出すところまで がプロジェクトだと思うので、まだ私たちはこれで終わりではないですねっていう話をしました。 Mag ik nog één vraag stellen? Ja. Dat is nog een laatste vraag. In welke omgeving werkt u het best? Is de vraag. In een bos. どういう環境で、おっしゃったの？あれ？これ？どういう環境で一番よく Wat ik het heerlijkste vind, is in een bos te zijn en niemand tegen te komen. Helemaal alleen door een bos te lopen, urenlang. En daar niemand te zien, alleen maar te lopen. Daar verlang ik altijd naar. Ja. Wat doe jij dat ook? Dat doe ik zomers in Frankrijk. In Nederland is het niet goed mogelijk. オランダではできないんですけれども、フランスとか夏休みとかで森の中を何時間も誰にも会わずに歩くことが大好きで、それがすごい楽しみです。あ、そうだ。お礼の言葉言いますか？ Ik ga even afsluiten met een dankwoord. Ja. 今日は本当にこのような機会を与えてくださってありがとうございました。
Nou, dank u wel. Ik vond het heel, heel interessant en heel prettig om samen met Saki en met elkaar te praten en verbinding te hebben met Japan. Waar ik ben Saki ongelooflijk dankbaar dat ze mijn boeken in het Japans heeft vertaald. En dat vooral natuurlijk het verlangen van de egels een groot succes is geweest. En ja, die boekhandelsprijs die staat op een ereplaats naast mijn bureau. En het gouden boek van Shinshosha wat ik gekregen heb met 100.000 exemplaren. Ik ben daar, en ik vond het dus heel prettig met degene die hier naar kijkt. Ik weet niet wie u allemaal bent, om met u te praten. Goed u, hartelijk. たくさん出て嬉しいし、なんといってもハリネズミの願いで、本屋大賞もいただいて、新潮社の 10万部売れた記念の本も、本屋大賞の賞も家で大切に飾らせていただいています。本当にありがとうございます。ということで、本当にありがとうございます。 Thank you. Ja, hier staat het nog aan. はい。今日はこのトークに参加していただき、どうもありがとうございました。長山さん、ドンさん、とても貴重な時間が過ごせたかと思います。視聴者の皆様、どうもありがとうございました。